Welcome HAVO 4 students. Welkom HAVO 4 studenten. We gaan het hebben over, we're going to talk about the fourth paragraph of this chapter about the oliegiganten, the oil giants, and it's called een gebrek aan arbeiders. So it's the missing of workers, or the shortage actually that of workers. And in Dutch we call it het gebrek aan arbeiders. And when we zoom in, we see the text better. En I'll read in Dutch. Een gebrek aan arbeiders. Om goed hun werk te kunnen doen, moesten de raffinaderijen één probleem oplossen: het gebrek aan arbeiders op Curaçao en Aruba. Ja? Dus het gebrek means, significa, ja, te weinig van iets hebben, in dit geval arbeiders. Ja? And if you don't know what arbeiders means, is zijn de mensen die het werk doen. E trado. Arbeiders pa pepimento significa trajado. Ja? Manta falta e trajado pa refineria. Ja? Ze misten de arbeiders bij de raffinaderijen. Dus om goed hun werk te kunnen doen, moesten de raffinaderijen dat probleem oplossen. Ja? Let's continue. Al kenden onze eilanden aan het begin van de vorige eeuw a lot of poverty en unemployment, ja, werkloosheid. Het bleek voor de raffinaderijen toch moeilijk, hoop difficile, om genoeg local workers te komen. So they had difficulties finding a lot of people who could work in the oil refineries. De lonen in deze bedrijven waren in het begin nog niet zo hoog en de lokale bevolking was very attached to agriculture. Daar zit een connexion grande con agricultura. Maar toch zouden de kleine boeren in de loop van de tijd de vaste werktijden, zo de solid working hours en salario más grande, toch hogere lonen van deze bedrijven kiezen boven een eigen bestaan op de plantage of een eigen zelfstandige boer zijn. Ja? So we have two difficult words that we came across. Those were armoede, pobreza, y desemployo. Ja. Kikata nifika e palabra. What do these words mean? Pobreza y desemployo. Armoede betekent het hebben van te weinig geld. Simple put. Yeah, actually it's more. Maar het betekent eigenlijk having not enough money. Ja? En werkloosheid, desemployo, means eigenlijk het aantal mensen zonder werk. Dat is werkloosheid. Ja? Of het hebben van geen werk. Not having a job. Dat betekent werkloosheid. Ja? Je hebt geen werk. Ja? Dus dat zie je. They were attached to agriculture. En je ziet, they get solid working hours. Vaste werktijden. Ja? En daarom gaan ze waarschijnlijk toch kiezen, omdat ze vaste werktijden en hogere lonen hebben, voor het werken in de raffinaderij. Yeah, but still they were very attached to working on the plantations or being a small farmer. Ja? Dus armoede is het hebben van te weinig geld en werkloosheid betekent het aantal mensen zonder werk of het hebben van geen werk. The last piece. Maar de raffinaderijen bleven zich zodanig uitbreiden dat zelfs de komst van Bonaireaanse en bovenwindse arbeiders, zo Trahadonan, voor die Saba of voor die Sint Eustatius, it wasn't enough. En per se, daarom, pa imotibo aqui, e decidi e shell e eso cu soportar e gobernación. Met steun van de overheid besloten ze duizenden, ja, duizenden buitenlanders aan te trekken. So they decided to attract, dat is wat aantrekken means, om ze hier naartoe te halen. Om ze iets te bieden, zodat ze graag naar Curaçao en Aruba zouden komen. En wat betekent aantrekken? Zorgen dat arbeiders of werknemers bij je bedrijf komen werken. Ja?
So make workers en trabalhadores want to work at your company. Zorgen dat arbeiders of werknemers bij je bedrijf komen werken. Dat betekent aantrekken. Yeah? In the next video, I'm going to go through the answers of the questions that you see next to me already. Maar deze video ging vooral over de tekst. Zorg, make sure, bote comprender el texto aquí. Hope bom. Tur palabra en tur frase nan. Ja, cuido, bote comprender esse aqui bom. Ja, de quedato.